les verbes en IR type sortir. Quand nous apprenons un nouveau verbe, c'est toujours d'abord à l'indicatif présent. Wanneer we een nieuw werkwoordje leren vervoegen, dan is dat altijd eerst in de tegenwoordige tijd. Donc, à l'indicatif présent, les personnes du singulier. Bij dit type werkwoordje, type sortir, maken we een onderscheid tussen les personnes du singulier, de personen van het enkelvoud, namelijk je, tu, il, elle, on, en de personen van het meervoud, les personnes du pluriel, nous, vous, il, elle. D'abord, les personnes du singulier. Tu commences toujours par le radical et tu ajoutes des terminaisons. We beginnen altijd met de stam en we voegen uitgangen toe. Het is net het regeltje om de stam te zoeken dat hier speciaal is. Tu prends l'infinitif, moins ir, moins la dernière lettre. Dus je neemt de infinitief min ir. Tot daar is het nog de normale regel. Maar dan ga je ook nog de laatste letter wegdoen. Met die stam ga je werken en de uitgangen zijn SST. Les personnes du pluriel. Le radical, c'est tout simplement l'infinitif moins ir. Dus voor de personen van het meervoud is het terug normaal, om het maar zo uit te drukken. Voor de stam neem je de infinitief min ir. Les terminaisons, ONS, EZ, ENT. Par exemple, le verbe sortir. Dus we maken een onderscheid tussen de personen van het enkelvoud en het meervoud. Pour les personnes du singulier, tu prends l'infinitif sortir, moins ir, moins t. En dat is uw stam, SOR. Ça, c'est le radical. Tu ajoutes les terminaisons SST. Donc, je sors, tu sors, il, elle, on sort. Pour les personnes du pluriel, tu prends l'infinitif sortir moins ir. Donc le radical SORT. Tu ajoutes les terminaisons, donc nous sortons, vous sortez, il, elle sortent. Dus voor het meervoud is het regeltje om de stam te zoeken normaal, zoals we ook al hebben gezien bij de werkwoordjes die eindigen op er. Het is alleen voor de personen van het enkelvoud dat je iets nieuw leert, dat het wat specialer is. Op dezelfde manier worden deze werkwoordjes vervoegd. Misschien zijn ze nieuw, misschien ook niet. Ik heb er de vertaling bij genoteerd. Mentir, liegen. Dus voor de personen van het enkelvoud doe je de ir weg en de t. Dan heb je de stam voor de personen van het enkelvoud. Sentir, ruiken of voelen. Se sentir, zich voelen. Bijvoorbeeld zich ziek voelen, zich goed voelen en zo verder. Servir, dienen, bedienen, opdienen. Dus hier bijvoorbeeld, voor de personen van het enkelvoud, doe je ir weg en doe je ook de v weg. En dan heb je de stam voor de personen van het enkelvoud. Sortir hebben we dus daarnet vervoegd, naar buiten gaan of uitgaan. Dormir, slapen. Partir, vertrekken. Deze groep van werkwoordjes kan je best van buiten leren. Er zijn natuurlijk nog een hele reeks werkwoordjes die eindigen op ir en die ook regelmatig zijn, maar die volgen de regeltjes van het type finir. Dat is dus een ander type. En die werkwoordjes, dat zijn er oneindig veel. En ik denk dat je liever deze korte lijst van buiten leert dan een lijst die oneindig lang is. Want als je een zinnetje wil gaan zeggen in het Frans, als je op vakantie bent en je wil je gaan uitdrukken in het Frans en je hebt het werkwoordje dormir nodig in je zin, ja, dan moet je weten hoe dat vervoegd wordt. Dan moet je weten dat het de regeltjes van het type sortir volgt.